Gaat u zitten. Wat fijn om zoveel mensen hier in deze Domkerk hier te zien. Welkom allemaal bij de Dies Natalis, oftewel onze verjaardag. En gefeliciteerd allemaal ook met onze 390ste verjaardag. Een lustrum dat we samen vieren met het UMC Utrecht. En ik heet u welkom, ook namens mijn collega's Hans Brug, Margot van der Starre en natuurlijk onze studentenassessor Tibbe Klein. Welcome to our 390th, 60 years later of course, Dies Natalis to everyone here. To the entire UU community, to all our staff and students, and of course to our honorary doctorate, he is sitting at the front side, and their guests. And a special welcome to Her Excellency Gracita Arindel. Our program of this week has been put together with the strategic theme Dynamics of Youth. And you will see that back today as well. I will proceed in Dutch, but if correct you can find a translation on your seat and it's available on the website as well. Welkom allemaal. Welkom aan iedereen binnen en buiten de UU. Fantastisch dat we ook zoveel mensen van buiten de universiteit hebben om dit vandaag met ons te vieren. Partners en gasten. Zoals de jongeren hier aanwezig en ook de moeders die hier zijn via de stichting Jongerenwerk Utrecht. En volgens mij zag ik daar al wat zitten daar in die hoek. Dus fijn dat jullie er zijn. En van de verschillende gemeenschappen die we in Nederland hebben is er ook een brede vertegenwoordiging vandaag aanwezig. Een jaar geleden stond ik hier voor het eerst formeel met deze, ik zei toen nog ketting, maar het is toch echt keten schijnt, met deze keten om. Mijn voornemen was toen, en dat is nog steeds, om de ramen en deuren van de universiteit veel verder open te zetten. Daarom riep ik op om de buitenwereld de universiteit in te halen, en dat is deels gelukt, en de universiteit ook naar buiten te laten staan. En ik zeg deels gelukt omdat er ook demonstranten buiten staan. En die horen jullie misschien zo meteen. En die hebben een belangrijke bericht, maar die staan nog niet binnen. We zijn natuurlijk bezig om wel proberen daarmee in gesprek te geraken. Toch hoop ik dat vandaag een deel van die stappen zichtbaar is. Want openheid zit in het hart van de Universiteit Utrecht. En daarom zoeken we de verbinding op. We liepen bijvoorbeeld gezamenlijk binnen met de studenten en hoogleraren. Want we zijn één academische gemeenschap. Ook hebben we dus vandaag veel meer gasten van buiten de universiteit in de Dom dan voorheen. En sommigen gaan jullie zo meteen ook hier op dit podium zien. Deze middag, deze ceremonie is een traditie. Maar om eerlijk te zijn, ook een beetje een toneelstuk soms. Maar hopelijk is dat na vandaag ietsje minder. Onder deze toga, onder de toga's van die mensen hier zit namelijk uiteindelijk ook gewoon een mens. Dit jaar begon bij mij als rector met het kennismaken met de faculteiten en de diensten. Van diergeneeskunde tot geesteswetenschappen. Van de directie, studenten, onderwijs en onderzoek tot de universiteitsbibliotheek. En elke keer werd ik uiteraard verrast en onder de indruk. En omdat men denk ik wist dat ik iets met impact had met dat naar buiten treden, kreeg ik daar heel veel mooie voorbeelden van. Bijvoorbeeld een onderzoek naar het belang van spel, speeltuinen en andere vormen van buitenruimte die echt inclusief zijn. Want het moet toch voor ieder kind mogelijk zijn om leuk buiten te spelen, ook als je een beperking hebt of een chronische ziekte. Samen met kinderen, jongeren en hun ouders zoeken we dan naar creatieve oplossingen om toestellen en ruimtes te ontwerpen die inclusief spelen mogelijk maken. Nou, het past bij het thema van vandaag, maar we hebben zoveel meer vormen van impact en economische valorisatie. En dat past bij onze nieuwe strategie van de Universiteit Utrecht. Die draait om samenwerken over grenzen heen. Via onze strategische thema's die opgezet zijn om maatschappelijke uitdagingen aan te pakken op het gebied van democratie, op het gebied van jeugd, op het gebied van duurzaamheid en de levenswetenschappen, waar alles draait om de gezondheid van mens, dier en planeet. We doen het ook via ons onderwijs, natuurlijk via ons onderwijs. Bijvoorbeeld via ons onderwijsmodel, wat is de vorm waarop wij onderwijs verzorgen. Dat geeft ruimte aan studenten om met meerdere vakgebieden samen te werken, om samen te kunnen leren. Ook eventueel met partners buiten de universiteit of met patiënten. En dat draagt bij aan werken aan echte maatschappelijke vraagstukken. En daarmee ervaren onze studenten ook dat leren hier er ook echt toe doet. En dat onderwijsmodel dat wordt gewaardeerd. Recentelijk ontvingen we prachtige complimenten van de commissie Instellingstoets Kwaliteitszorg. En ik ben dan ook heel erg trots op onze hele gemeenschap die onderwijs verzorgt en daaraan bijdraagt. Fantastisch. Ik zei het net al, een jaar geleden riep ik op om de buitenwereld naar binnen te halen en zelf naar buiten te gaan.
Maar tegelijkertijd is de universiteit de wereld in het klein. Geopolitieke ontwikkelingen, maatschappelijke conflicten en polarisatie belanden ook uiteindelijk in onze collegebanken. En dat roept reacties op, soms heftige reacties. Helaas gaat het ook soms gepaard met intimidatie, vernielingen en ook met antisemitisme. En dat kunnen we gewoon niet toestaan. De universiteit moet een veilige plek zijn, voor iedereen. Het past een universiteit om met elkaar in gesprek te gaan. En gelukkig is die wilder bij de meesten. Ik zag dat bij een recente bijeenkomst met medewerkers, studenten over democratie. Met duiding van experts, verschillende perspectieven, inzichten en ook meningen. Dat laatste mag ook. Meningen en inzichten verschillen, zo leerde collega Paul Ziegerman. Ook al is er ook echt wel een grijs gebied. Inzichten zijn binnen de UU wetenschappelijk onderbouwd, ze zijn toetsbaar en ontwikkelen zich in academische vrijheid. Meningen zijn net ietsje anders. Ze kunnen ook vaak moreel beladen zijn en sterk verschillen. Dat mag. En soms uitend in verharding. En daar moeten we het met elkaar over hebben. Want als we vanuit die verschillende invalshoeken het gesprek aangaan, dan kan het soms ook wel gaan schuren. Of komen we simpelweg helemaal niet tot een gesprek. En dat vraagt om tolerantie, om inlevingsvermogen in elkaar. Er is een alternatief en dat is terugkeren naar die ivoren toren als wetenschapper en dat gesprek helemaal niet voeren. En dat doen we expliciet niet. De samenleving die ons gunt dat we in academische vrijheid ons werk doen, mag verwachten dat we ook die samenleving opzoeken. Dat is fundamenteel voor het draagvlak van de universiteit als institutie in een vrije en open samenleving. Vandaag vieren we een lustrum met als thema maak kennis, maak verschil. Samenwerken met stad en regio, juist om dat te gaan opzoeken. Laten we even kijken naar een korte video over ons lustrum. Hoe blijf je gezond? Voel jij je thuis in jouw wijk? Word je onzeker van social media? Duik in de wereld van de wetenschap Tijdens ons 390-jarige bestaan. Kom wandelen met wetenschappers. Help de lokale biodiversiteit in kaart te brengen. Of ga in gesprek over kunstmatige intelligentie. Stel je vragen. Help mee met onderzoek. en geniet van muziek en kunst. Bekijk het programma op uu.nl/lustrum. Laat je verrassen. Maak kennis. Maak verschil. Nou, u ziet de uitnodiging uit de video. Ga naar de website en doe gezamenlijk lekker mee, zou ik zeggen. Straks krijgen we een diasrede. En die is vandaag, past dat bij dat motto, maak kennis, maak verschil. Er zijn straks 2 sprekers. Een wetenschapper, Gonneke Stevens, en Nienke Kuijvenhoven. Die werkt bij Jongerenwerk Utrecht. Recent onderzoek laat zien dat het met het mentaal welzijn van een deel van de jongeren niet goed gaat. En ook is er echt sprake van armoede, gewoon in onze stad. De wetenschap kan bijdragen met kennis en richting geven aan oplossingen. Vanuit kennis over psychologie, sociologie, medische wetenschappen en nog veel meer. Vele disciplines dus, maar het is niet genoeg. Jongeren zelf en de mensen die vanuit de praktijk met hen werken, zoals Nienke, die weten wat de echte problemen zijn. En misschien ook het begin van een oplossing. En alleen door echt samen te werken maken we het verschil. Passend bij dat motto. Dat klinkt makkelijk, zo even hier gezegd, maar dat is het niet. Vaak spreken we niet dezelfde taal, het duurt even voordat je elkaar begrijpt en een gedeeld idee hebt voor wat echt belangrijk is. En dat geldt natuurlijk niet alleen voor onderzoek rond jongeren, waarover jullie zo meer gaan horen, maar eigenlijk voor al die maatschappelijke uitdagingen. Transdisciplinair werken, zoals we dat met een mooi woord noemen, met externe partners, is niet makkelijk. Het vraagt om openheid, om wederkerigheid tussen praktijk en wetenschap. En ook dit schuurt wel eens. Dat laat ook het werk zien, bijvoorbeeld aan energietransitie, aan de democratie, aan de zorg, etc. Maar het mes snijdt aan 2 kanten. Het verbindt onderzoek met oplossingen die direct praktische waarde hebben. Natuurlijk betekent dat niet dat al het onderzoek toepassingsgericht moet zijn. Juist niet. Creativiteit op de universiteit uit zich ook heel erg in ongebonden onderzoek, zonder directe toepassing. Het gaat er dan om te leren die verbinding te leggen, dat te herkennen. En dat levert wetenschap op dat ertoe doet. Een andere positieve kant is dat het maatschappelijke draagvlak hopelijk voor de wetenschap kan toenemen. We willen niet vanaf een afstand de wereld beschouwen. Eigenlijk misschien wel vanuit die comfortabele academische vrije rol die we zo vaak benoemen.
We willen juist meehelpen, meedenken, meedoen. Maar waarom zou je die rol gegund krijgen vanuit de maatschappij? Dat hebben we echt te verdienen met elkaar. En gelukkig is die discussie springlevend op onze universiteit. Ik ben trots op de breedte van de perspectieven, de waardevolle inzichten die worden gegenereerd en de openheid die we nastreven om het verschil te maken. Ik zie een levendige universitaire gemeenschap in deze stad en op onze campussen. En ook al horen we de mensen nu buiten, wat mij betreft nodigen we uit om de deuren open te zetten en de ramen ook open te zetten. En dat houden we zo. Dank jullie wel. En dan geef ik nu graag het woord aan Gonneke Stevens en Nienke Kuyvenhof. Het is 8 uur. Ik heb geen slaap omdat ik tot laat heb gewerkt. Het is weer pauze. Ik heb weer geen geld om eten te kopen. Achie, zou ik alsjeblieft je pinpas mogen? Ik kan het inchecken, man. Maar fuck jou ook, bro. Weet je hoe vaak al dit is gebeurd, pik? Alleen maar schulden, schulden, schulden. Begin maar eerst te betalen. Zou ik mijn laatste les skippen of niet? Ik moet naar werk. Ik wil niet te laat komen naar werk. Je neef, hè? Die doet het tenminste wel goed op school. Serieus, man. De les niet in, omdat ik 5 minuten te laat was. Ik moest mijn zusje ontbijt geven vanochtend. Fuck deze shit. Ik ga volgende keer ook niet. Ahmed, jij hebt altijd wel een smoesje. Het is elke keer hetzelfde verhaal. Ga je maar melden. Jullie kunnen alleen maar zomaar zeggen dat wij te laat komen, maar nooit even vragen hoe het met ons gaat of waarom wij te laat zijn natuurlijk. Ik ga wel melden. U hoort het. Dit zijn geen verzonnen verhalen. Geen abstracte statistieken en geen beleidsteksten. Dit zijn jongeren uit onze eigen stad, uit Kanaleneiland, die in hun eigen taal verwoorden welke zorgen jongeren hebben die opgroeien in armoede. Armoede is dus niet ver weg, maar heel dichtbij. Misschien ook wel bij uw buren of bij uw kinderen in de klas. Want in onze stad groeien ongeveer 8.500 kinderen op in een gezin in armoede. Dat is 12% van alle Utrechtse kinderen. Deze gezinnen hebben na het betalen van de vaste lasten voor wonen, energie en zorg te weinig geld voor andere basisbehoeften. Kinderen uit deze gezinnen maken zich zorgen over dingen die voor anderen vanzelfsprekend zijn. Vandaag nemen we u mee in ons NWA-project, Minding the Gap. In dit project hebben we in kaart gebracht wat armoede doet met jongeren en welke stappen nodig zijn om de mentale gezondheid van deze jongeren te verbeteren. Dat hebben we niet alleen gedaan. We werken samen met jongeren en ouders uit Utrecht en Amersfoort en met professionals, bijvoorbeeld hulpverleners, jongerenwerkers, docenten en beleidsadviseurs. Verschillende van hen zitten vandaag in de zaal. Opgroeien in armoede vraagt moed van jongeren en ouders om elke dag opnieuw te navigeren in een wereld vol obstakels. Ons project maakt duidelijk dat het nu ook vraagt om moedige stappen van professionals en onderzoekers. Maar wat betekent het eigenlijk voor jongeren om op te groeien in armoede? Onze bijeenkomsten met jongeren, ouders en professionals wijzen uit dat armoede op allerlei manieren van invloed is op de mentale gezondheid van jongeren. In gezinnen waar te weinig geld is, ontstaan vaak financiële zorgen en spanningen. Jongeren krijgen dat mee en besluiten hun eigen problemen dan maar voor zich te houden, om hun ouders niet nog meer te belasten. Sommigen besluiten veel te gaan werken om het gezin financieel te ondersteunen en om financieel onafhankelijk te zijn. Anderen trekken juist meer de straat op om de situatie thuis te ontvluchten. Dit laatste vergroot de kans op risicogedrag, contact met politie en negatieve bejegening door buurtgenoten of leraren.
En dit alles leidt weer tot een verhoogd risico op stress en mentale problemen. Jongeren die opgroeien in armoede missen vaak geld om dingen te doen met vrienden, om nieuwe kleren, eten of spullen te kopen, of om deel te nemen aan schoolactiviteiten. Hierdoor vallen zij sneller buiten de groep en worden ze vaker gepest. Dit tast hun zelfvertrouwen aan. Sociale media versterken het belang dat wordt gehecht aan een luxe lifestyle en mooie spullen. Sommige jongeren proberen hierin toch mee te doen door op krediet te kopen, veel te werken naast hun opleiding of betrokken te raken bij criminele activiteiten waar snel geld te verdienen is. Dit betekent minder tijd en motivatie voor school, minder rust, meer stress en een verhoogd risico op mentale problemen. Door het stigma op armoede schamen jongeren en ouders zich voor hun situatie. Dit maakt praten over hun financiële problemen of hulpvragen moeilijk. Hierdoor blijven problemen vaak onbesproken en krijgen gezinnen niet de emotionele of praktische ondersteuning die ze nodig hebben. Minding the Gap laat zien dat armoede en mentale gezondheid hand in hand gaan. Armoede is niet alleen een financieel vraagstuk, maar ook een gezondheidsvraagstuk. Het maakt zichtbaar dat mentale problemen van jongeren die opgroeien in armoede meestal niet ontstaan door individuele kwetsbaarheden. Ze ontstaan door structurele problemen, zoals een te laag inkomen in gezinnen, een gebrek aan betaalbare woningen en het stigma dat er in onze samenleving op armoede ligt. Het vraagt anders kijken en anders doen om jongeren die opgroeien in armoede echt verder te helpen. Beter samenwerken en inzetten op structurele problemen. De volgende 5 conclusies uit ons onderzoek maken duidelijk welke stappen professionals en onderzoekers hierin in ieder geval moeten zetten. Conclusie 1. Jongeren en ouders hebben onmisbare ervaringskennis. Betrek hen daarom als partners in het begrijpen van het probleem en in het ontwikkelen van oplossingen. Jongeren en ouders geven aan dat het bijna onmogelijk is om te begrijpen wat het betekent om op te groeien in armoede als je dit zelf niet hebt meegemaakt. En professionals vinden het inderdaad moeilijk om armoede te herkennen en moeten daarom fors investeren in de samenwerking met ouders en jongeren. Hiervoor is toewijding en oprechte interesse nodig. Zij moeten bereid zijn om het perspectief van jongeren en ouders serieus te nemen en dit samen met jongeren en ouders verwerken in concrete acties of beleid. Het goede nieuws is dat Minding the Gap laat zien dat dit kan. Jongeren en ouders zijn intensief en langdurig betrokken. Zij maken gedetailleerde analyses van wat er speelt en komen met creatieve oplossingen. Een voorbeeld van een creatieve oplossing is de Serious Game die professionals in het onderwijs bewuster moet maken van wat het betekent om op te groeien in armoede. En bij de start van de reden kreeg u hiervan al een voorproefje. Deze game is bedacht, ontwikkeld en vormgegeven door onze jongeren. Professionals zullen deze gaan uitproberen. Zij zijn dus proefkonijn in het project van de jongeren. Onze tweede conclusie is dat niet alle professionals hetzelfde denken over armoede. Bespreek dus hoe je hier naar kijkt. Professionals denken vaak dat iedereen het wel eens is over wat er aan de hand is. Maar ons project Minding the Gap laat zien dat dat niet zo is. Professionals zijn het niet eens over de oorzaken van armoede en ook niet over de impact hiervan op mentale problemen. En dat maakt samenwerking gewoon lastig. Want waar moet je dan op inzetten en wie werkt met wie samen? En op welke manier? Het risico bestaat dat er veel vergaderd wordt, maar dat er langs elkaar heen wordt gepraat, zodat deze bijeenkomsten uiteindelijk weinig opleveren. Een gezamenlijke probleemanalyse is daarom absoluut nodig. Het vraagt van professionals om hun eigen perspectief duidelijk te maken en open te staan voor het perspectief van anderen.
We moeten professionals ook beter toerusten om armoede bespreekbaar te maken, zonder oordeel. Onze jongerenwerkers zijn op zich goed toegerust om jongeren te helpen bij armoede. Want het is hun vak om een betekenisvolle relatie met jongeren aan te gaan en aan te sluiten bij hun leefwereld. En omdat veel jongeren onze jongerenwerkers al van kleins af aan kennen en hen vertrouwen, is de drempel lager om hulp te vragen als er geldzorgen zijn. Want jongerenwerkers zijn er al, niet pas als er problemen zijn. Maar ook zij hebben handvatten nodig. Bijvoorbeeld door de training Stresssensitief werken die wij in Utrecht aanbieden. Daar leren zij stresssignalen en armoede eerder herkennen, een open gesprek te voeren zonder oordeel en ondersteuning te bieden. De derde conclusie: samenwerken is moeilijk. Erken dit en maak meer werk van samenwerking in integrale teams. Het onderzoek leert ons dat professionals die met elkaar samenwerken op het gebied van armoede en mentale gezondheid allerlei knelpunten ervaren. Deze hangen samen met praktische zaken zoals beperkte tijd en wisselingen in personeel, maar er zijn ook issues als: wie is waarvoor verantwoordelijk? Wie heeft de leiding? En in hoeverre zijn wij gelijkwaardig als partners? En wat doen we wanneer doelen en voorgestelde aanpakken in een nieuwe samenwerking knellen met de doelen en aanpakken van onze eigen organisatie? Het is van groot belang om deze knelpunten expliciet te maken en hiervoor oplossingen te vinden. De vierde conclusie: armoede heeft structurele oorzaken. Kijk daarom niet alleen maar naar het individu of het gezin, maar pak deze structurele grondoorzaken van armoede aan. Er is een sterke neiging bij professionals om vooral in te zetten op hulp gericht op individuele jongeren en gezinnen. En dat is ook logisch. Professionals grijpen naar wat binnen hun bereik ligt en waar zij invloed op hebben. En dat is toch veelal het verzachten van de consequenties van armoede. Bijvoorbeeld door het beschikbaar stellen van voedselbonnen, de U-pas of het bijdragen aan basics zoals een bed, een kledingkast of een laptop. Ook stellen professionals vaak voor om trainingen aan te bieden over bijvoorbeeld omgaan met geld. En jongeren en ouders te stimuleren om beter gebruik te maken van bestaande voorzieningen en regelingen. Maar dit zijn vooral pleisters. De structurele oorzaken van armoede liggen veel dieper. Te lage inkomens, te hoge woonlasten, ongelijke kansen, schaamte en uitsluiting. Natuurlijk is de directe invloed van professionals op deze oorzaken van armoede beperkt. Maar ze hebben wel degelijk invloed. Ze kunnen juist vanuit hun praktijkkennis zichtbaar maken hoe desastreus deze structurele problemen voor jongeren zijn. En noodzakelijke veranderingen agenderen bij bestuurders. Die kunnen structurele oplossingen bepleiten bij lokale en landelijke beslissers. Zoals bijvoorbeeld het verhogen van het sociaal minimum. In Utrecht speelt de Armoedecoalitie daar een rol in. Verschillende organisaties voeren hier een gezamenlijke lobby. De kern is: wie alleen inzet op het individu, verandert structurele oorzaken niet. Conclusie 5. Maar laten we ook de wetenschap niet vergeten. Veel van het voorafgaande is ook van toepassing op de wetenschap. De noodzaak om jongeren en ouders in onderzoek te betrekken, om te reflecteren op onze eigen ideeën over armoede en om meer werk te maken van de samenwerking met professionals. Om echt impact te kunnen hebben, moeten we de vragen en behoeftes van onze partners vaker centraal stellen. We hoeven daarmee niet altijd te doen wat onze partners willen, maar we moeten hen wel zien als gelijkwaardige partners, met aanvullende kennis en vaardigheden. In ons onderzoek faciliteerden we onze partners bijvoorbeeld om een analyse te maken van het vraagstuk en van mogelijke aanpakken in hun specifieke buurt. Die vergeleken we vervolgens met inzichten uit de wetenschappelijke literatuur. Ook evalueren we bestaande praktijken waarvan we gezamenlijk hebben vastgesteld dat deze mogelijk relevant zijn voor het verbeteren van de mentale gezondheid van jongeren die opgroeien in armoede. Deze insteek vraagt veel flexibiliteit van ons als onderzoekers, omdat we het project echt samen met onze partners vormgeven
en afhankelijk zijn van ontwikkelingen in de praktijk. Dit onderzoek leidt daarmee niet per definitie tot publicaties in high-impact journals, maar we proberen wel echt een verschil te maken. Tot slot richten wij ons tot u. Want de aanpak van armoede en de gevolgen hiervan is een opdracht voor de hele samenleving. En ook u kunt het verschil maken. Als docent, als werkgever, als ouder, als buurvrouw, door alert te zijn op jongeren die opgroeien in armoede en door te luisteren. Door de schaamte te doorbreken die ervoor zorgt dat armoede verborgen blijft. Door mee te denken over oplossingen op school, in de wijk, op de werkvloer. Laten we hierin samenwerken, zodat jongeren die opgroeien in armoede niet alleen meer zelf moedige stappen hoeven te zetten in hun leven, maar gezien en gedragen worden door een gemeenschap die hen steunt en versterkt. Dank u wel. Dankjewel, Gonneke. Dankjewel, Nienke. En wat fijn om een wetenschapper en professional zo naast elkaar te zien, zo te spreken. En met zoveel gasten hier aanwezig ook, die bij dit project betrokken zijn. Ik ga verder in het Engels. It's time for a special moment, a very special moment in today's ceremony. The awarding of 3 honorary doctorates. Dear colleagues and friends, we come to a very special moment in the ceremony, as I just said, but also a very festive part of this gathering, the bestowment of the honorary doctorates. This year, the board for the conferral of doctoral degrees has once again come up with truly great candidates. 2 of these candidates contributed greatly to the research in the field dynamics of youth. Therefore, they are perfectly fit to the theme of today's celebration. The 3rd honorary doctor is someone who has played a pivotal role in advancing public awareness, recognition and understanding of the history and legacy of slavery in the Kingdom of the Netherlands. That is why, with great pleasure, I shall now bring into effect the decision of the board for the conferral of doctoral degrees. On the recommendation, and they're sitting there together I see, of the deans, of the Faculty of Social and Behavioral Sciences, the Faculty of Law, Economics, Governance, and the Faculty of Humanities, and after hearing the board of Utrecht University, the board for the conferral of doctoral degrees has decided to bestow 3 doctorates honoris causa. Professor Linda Theron, Professor Aranda Jaya Wikreme, and Linda Nooitmeer. They will each receive an honorary doctorate in recognition of their outstanding accomplishments. The academic community of Utrecht University was honored and pleased to learn that they were willing to accept these awards. I shall now proceed to confer the honorary doctorate on Professor Linda Theron. You will see a video where Professor Katrien Finkenauer sets forth the grounds on which this decision was based. Please, let's look to the video. Imagine a young person growing up with poverty, infectious disease, fragile schools, or climate-related hardship. Many of us see only the risk and rush to fix what's wrong. Linda Theron has devoted her career seeing something more, the strength, the creativity and the resilience of young people, even in the hardest of circumstances. She asks the question that really matters: what must we change so that they can truly thrive? Linda Theron is Professor of Educational Psychology at the University of Pretoria in South Africa and an extraordinary professor at Northwestern University. From the beginning, her work has united science with care and compassion. Her most powerful message is simple and resonates deeply with the mission of Dynamics of Youth.
Resilience isn't a superpower inside individual children. It grows in relationships, within families, schools, communities, and in the policies that shape their daily lives. Linda Theron has shown that it is both scientifically wrong and socially unjust to tell young people be resilient. Instead, she asks, how can we as teachers, professionals, neighbors, governments build environments that care, connect, and share responsibility? Her research crosses borders between disciplines and continents. Working in South Africa, Canada, Europe, and beyond, she shows how inequality and environmental pressures affect young people's lives and how community can respond to protect them. Linda Theron is an internationally recognized scholar and an inspiring academic leader who has mentored countless students and young researchers, thereby multiplying her impact for the next generation. In short, her work embodies the qualities celebrated by an honorary doctorate at Utrecht University: scientific excellence, social engagement, and a global perspective, and a deep commitment to young people. We are honored to recognize Professor Linda Theron and grateful for the better world her work helps us to build for all young people. I kindly invite Professor Katrien Vinkenau to pronounce the traditional Latin formula. And it's going to be a bit of an exercise 3 times, so please all rise. Pro potestate legibus nobis concessa, ex autoritate collegii, studiosos ad sumos honoris promovendi, decreti itemque nobilissime facultatis disciplinae socialis huc pertinente ego Katrien Vinkenau te Linda Theron propter insignia tua merita doctorum honoris causa pronuncio atque declaro inque te confero omne ius omninquaque privilegia quae legibus vel moribus doctoribus rite creatis constituta sunt. Professor Linda Theron, and thank you, Katrien. It's a great honor to congratulate you on behalf of the Board for Conferral of Degrees and the entire Utrecht University community. Congratulations. And may I ask you to say a few words? Please sit down again. Director Magnificus Haselege, dear all, as you know, Connect, Create, Change is the theme of Utrecht University's 2026 Dies Natalis celebration. And likewise, this theme has been the imperative of the resilience research that I've been very privileged to lead and co-lead in South Africa over the past 20 years. In South Africa, as in much of the world, young people flourish despite exposure to elevated stress and adversity. Deprivation, discrimination, disrupted schooling, and climate-related distress do not tell the whole story of their lives. Alongside these significant challenges, there are young people with stubborn and hopeful agency, families, peers, teachers, and communities who care fiercely and expect much, and spaces and places that promote play, protection, and peace.
It is in this caring and connection between young people and their social, cultural, and physical ecologies that resilience thrives. This honorary doctorate, which I am deeply honored to receive, is a tribute to the caring and connection between and across systems that epitomizes the resilience of so many young people in South Africa and elsewhere. It's also a cogent reminder of the ongoing duty to advocate for policy and practices that strengthen the ecologies, that create the conditions that enable resilience. While I am very blessed to receive this honorary doctorate, it belongs equally to the South Africans who respond adaptively to stress-saturated realities and the social, cultural, and physical ecologies that partner in their resilience processes. It also belongs to the many collaborators, students, and funders across Africa and beyond who partnered and continue to partner with me in research that champions caring, connection, and constructive change. I'm grateful to my honorary promoters, Professor Koos van der Ent from Child Health UMCU, and Professor Katrien Finkenauer, Scientific Director of Dynamics of Youth, for their championship of youth resilience, of my youth resilience research, and their generous hospitality leading up to today's celebration. I'm also grateful that my husband, mentor and former research collaborator, Emeritus Professor Adam Theron, was included in this hospitality. Last, but certainly not least, thank you to Professor Haseleiger and the University of Utrecht for this great honor and for standing with those of us who believe that when we strengthen the systems around young people, resilience thrives. Thank you very much, Professor Theron, for these kind words. Great that we could give you this honorary doctorate. I shall now proceed to confer the honorary doctorate on Professor Aranda Jaya Wickrame. In this short video, Professor Jaap Denissen sets forth the grounds on which this decision has been based. My name is Jaap Denissen, co-chair of the Dynamics of Youth research community, Becoming Adults in a Changing World. This laudatio is dedicated to Professor Aranda Jaya Wickrame, who holds the Harold W. Tribble Chair at Wake Forest University and leads the Growth Initiative. His research sits at the intersection of psychology and philosophy, focusing on character, moral development, resilience, and post-traumatic growth. His work explores how humans can thrive in difficult circumstances, much like the plants that flourish in the rock garden here in our botanical gardens. Under the right conditions, individuals who have suffered adversity can develop virtues like wisdom and intellectual humility and flourish as a result. Studying these individuals offers hope and inspiration in a world that can sometimes feel full of rocks and hardships. This hope and the science that backs it up resonates deeply with our 390th anniversary theme, Connect, Create Change. By understanding how honesty, humility, and wisdom sustain caring communities, Professor Jaya Wickrame's research has inspired interventions for youth and educators, such as the Promoting Intellectual Humility in Classrooms project. His work also engages directly with conflict-affected populations in Sri Lanka and Rwanda, ensuring that theories of well-being are tested in culturally sensitive ways. Its emphasis on collaboration is visible in his global partnerships and his ability to integrate psychology with philosophy and education, values that mirror Utrecht's own commitment to connection across disciplines and borders. Professor Jaya Wickrame's ability to bridge rigorous science and societal debate make him an influential voice in global conversations on well-being, morality, and youth development. It is therefore an honor
to congratulate Professor Jaja Wickrame on his well-deserved honorary doctorate. Also on behalf of Professor Katrien Finkenhauer, Director of Dynamics of Youth, and my fellow honorary promoter, Dr. Odilia Lacaille of Thriving and Healthy Youth. I kindly invite Professor Denissen to pronounce the traditional Latin formula. And there we go again. Let's please all rise. Pro potestate legibus nobis concessa, ex auctoritate collegii studiosus ad summus honores promovendi, decreto itemque nobilissimae facultates disciplinae sociales huc pertinente, ego, Jaap Denissen, te, Eranda Jaja Wickrame, propter insignia tua merita, doctorem honoris causa pronuntio, atque declaro, inque te confero omni ius omniaque privilegiae, quae legibus, vel moribus, doctoribus rite, creatis constituta sunt. Professor Jaja Wickrame, on behalf of the Board of Conferral of Doctoral Degrees and the entire community, of course, may I invite you to speak a few words, and you can sit down again. Thank you so much, Rector Magnificus Hastelega, and good afternoon to all of you. So the theme selected for this year's Dies Natalis, Connect, Create Change, could not be more relevant or more urgent. We seem to be living in a moment of profound fracture. Across the globe, and particularly in the United States, where I live and work currently, the political and cultural fabric that holds communities together is badly strained. Institutions built over generations to protect democratic norms, safeguard academic freedom, and advance peace are being challenged at a pace that would have seemed unthinkable just a few years ago. Against this backdrop, the question of how human beings, and especially young people, find the resources to grow and connect and flourish in the face of challenges and adversity is one of the defining moral and scientific challenges of our time. My research has focused on how people navigate adversity, and in particular, the possibility that people may experience benefits from the experience. Post-traumatic growth, at its best, is evidence of our capacity to be changed by suffering in ways that deepen our character, broaden our relationships, and clarify what we most value. But that potential is not guaranteed, equally distributed, or even in some cases likely to be fulfilled. The conditions that make growth possible, such as safety, connection, trustworthy relationships, and communities that bear witness to suffering, and are precisely the conditions that structural inequalities and political polarization undermine. Utrecht University, through its strategic theme, Dynamics of Youth, has built a wonderful community for exactly this kind of work. The university understands that caring for youth is a rigorous scientific and moral project, one that requires crossing disciplinary boundaries, sustaining long-term partnerships, and refusing to treat the most vulnerable among us as edge cases. This commitment is genuinely distinctive in academia. It is what makes receiving this honor particularly meaningful to me. I'm very much aware that this recognition comes at a moment when the infrastructure of knowledge in the United States, including our universities and our funding streams, is under threat. Defunding research and casting doubt on the value of rigorous social science will not make our societies less polarized or our young people more resilient. On the contrary, what protects young people, what enables communities to stay connected under pressure, these are scientific questions, and we need the freedom and the resources to pursue them honestly. I hope that by continuing to do this work, and by strengthening the international partnerships that make it stronger and more credible, we can demonstrate that universities
at their best, can do much to improve society. I would like to thank Rector Magnificus Wilco Hasselager for his generous welcome and for presiding over this occasion. I'm also deeply grateful to Professors Jaap Denissen and Odelia Lacuille, my honorary promoters, whose examples as researchers and collegiality towards me has made this connection with Utrecht feel genuine and meaningful. I thank my colleagues at Wake Forest University and the many collaborators around the world who have shaped my thinking in ways I am still discovering. And I thank my family, and in particular my wife Lisa, who is in the audience today, who have supported my career with patience, humor, and love. To receive an honorary doctorate from Utrecht University in this church on a day dedicated to caring and connecting is a wonderful honor. I accept it with humility and as a mark of renewed commitment to the work, the questions, and the communities that make this work matter. Thank you all so much. Thank you very much, Professor Jaja Wickrame, for your kind words. I'm going to switch to Dutch again. Want vandaag hebben we ook een derde eredoctoraat, een maatschappelijk eredoctoraat, omdat het een lustrum is. En ik ben blij dat we kunnen doorgaan met het toekennen van het eredoctoraat aan Linda Nooitmeer. In deze korte video, die jullie nu gaan zien, zet professor Brianne McConaughey-Lai uiteen waarop deze beslissing gebaseerd is. Linda Nooitmeer heeft een cruciale rol gespeeld bij de vergroting van de publieke erkenning van en het inzicht in de geschiedenis en erfenis van de slavernij en het Koninkrijk der Nederlanden. Als voorzitter van het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis heeft ze een grote bijdrage geleverd aan het gesprek in Nederland over de slavernij en ervoor gezorgd dat de geschiedenis en de geleefde ervaringen van mensen van Afrikaanse afkomst in het publieke debat worden erkend. Door Linda's niet aflatende betrokkenheid heeft de Nederlandse regering formele excuses gemaakt en zijn nationale herdenkingsmomenten zichtbaarder geworden. Maar zij laat ons ook zien dat het daar niet bij moet blijven. Linda heeft een tomeloze inzet om in gesprek te gaan met de samenleving en in het bijzonder met studenten. En neemt deel aan veel andere academische initiatieven, zoals aan het initiatief voor de slavernij en recht bij het departement rechtsgeleerdheid. Zij heeft ons ervan bewust gemaakt hoe de erfenis van de slavernij ook in de huidige tijd nog structurele ongelijkheid en racisme veroorzaakt. Dit draagt enorm bij aan meer maatschappelijke erkenning van het leed dat tot slaafgemaakten is aangedaan. En geeft inzicht in onze gezamenlijke geschiedenis en toekomst. En mag ik dan professor James Kennedy uitnodigen om de traditionele Latijnse formule uit te spreken? En u weet het ondertussen. Pro potestate legibus nobis concessa ex auctoritate collegi studiosos ad sumnos honores promovendi decreto intemque nobilissime facultates juris hoc pertinente nec non nobilissime facultates studiorum humanitatis huc pertinente. Ego James Kennedy, te Linda Nooitmeer, propter insignia tua merita doctorum honoris causa pronuncio atque declaro. Inque te confero omne ius omniaque privilegia quae legibus vel moribus doctoribus rite creatis constituta sunt. Hartelijk gefeliciteerd. Gaat u weer zitten en mag ik jou vragen, Linda Nooitmeer,
om ons wat toe te spreken. Ja. Slavernij en kolonialisme zijn fundamentele processen van ontmenselijking. En tot op de dag van vandaag doen we vaak nog alsof dat normaal is geweest. Frantz Fanon liet zien hoe die ontmenselijking diepe sporen trekt in mensen en instituties. En Gloria Wekker laat in White Innocence zien hoe witte samenlevingen hun onschuld bewaren terwijl zij blijven profiteren van historische ongelijkheid. Vandaag bevind ik mij in het brandpunt van dit spanningsveld. Tussen een gewelddadig verleden, een hardnekkig dominant zelfbeeld en de dringende plicht tot herstel. Die spanning zit ook in de lijfspreuk van deze universiteit. Sol justitiae lustra nos. Zon der gerechtigheid verlicht ons. In 1636 was dit licht selectief. Terwijl deze academie streefde naar verlichting, leefden mijn voorouders in de schaduw van het plantagesysteem, in de verzengende hitte van de slavernij. Toch bleven zij autonoom en ongebroken. Aan vaderskant was de familienaam nooit meer een manifest van verzet. Aan moederskant kocht de familie Bell in 1867 op afbetaling de plantage Overtoom. Terwijl de voormalige eigenaar in 1863 al door de staat was gecompenseerd, droegen 7 families 13 jaar lang de last van een schuld die moreel nooit de hunne had mogen zijn. In plaats van herstel volgden staatstoezicht en dwangarbeid. Het recht beschermde het kapitaal, niet de menselijke gelijkwaardigheid. Gesterkt door hun moed en lef aanvaard ik dit eredoctoraat op hun schouders en in hun naam. En met deze erkenning zetten we samen een volgende stap in het proces van herstel. En echt recht doen vraagt om reparatory justice. Het actief opheffen van institutionele en sociaal-economische achterstanden. En de actualiteit onderstreept die urgentie. Gisteren, 25 maart, hebben de Verenigde Naties de transatlantische slavenhandel officieel aangemerkt als de meest ernstige misdaad tegen de menselijkheid. Dat is een cruciaal moment van erkenning. Ook al liet Europa een pijnlijke leegte achter zich door zich van stemming te onthouden. Voor de Universiteit Utrecht zie ik herstel als een gedeelde institutionele missie. Via beurzen, decoloniale curricula en een expertisecentrum voor herstel kunnen we een concrete blauwdruk bouwen voor gezamenlijke transformatie. Op dat snijvlak richt Caring and Connect zijn ware betekenis. Echte verbinding ontstaat pas wanneer we verantwoordelijkheid nemen voor het herstel van ons verleden. En zo maken we de zon der gerechtigheid voor iedereen werkelijk zichtbaar. Maar dit pad bewandel ik niet alleen. Mijn oprechte dank gaat uit naar professor Dr. Brianna Bokonekli-Ley, professor Dr. James Kennedy en de rector magnificus Dr. Wilco Hazeleger. En alle academici die met intellectuele moed en overtuiging aan dit proces hebben bijgedragen. Een bijzondere dank aan mijn echtgenoot Ton voor zijn onvoorwaardelijke steun en mijn ouders Eugène Nooitmeer en Maribel, die mij vormden in de traditie van historisch bewustzijn en verzet. Maar ook veel dank aan de aanwezige excellenties, gevolmachtigd minister van Sint Maarten, mevrouw Gracita Arendel, en de vertegenwoordiger van het kabinet van de Curaçao, mevrouw Philips, en de tijdelijk zaakgelastigde van de Republiek Suriname, de heer Chevren Katowi-Kromo. Uw aanwezigheid onderstreept onze gezamenlijke opdracht. En dan ga ik zo staan. Want aan u, sleutelfiguren uit de verschillende gemeenschappen, uw inzet in dit slavernij- en koloniale dossier is het fundament onder de stappen die we met elkaar zetten.
En wat mij betreft is deze dag een oproep tot kritische reflectie. Want hoeveel medemenselijkheid zijn wij echt bereid te tonen wanneer rechtvaardigheid en gerechtigheid niet langer abstracte begrippen zijn, maar ons ook werkelijk iets gaan kosten. Dank u wel. Dankjewel Linda Nooitmeer voor deze belangrijke woorden. Ook dankjewel voor misschien wel de opdracht die je ook aan ons meegeeft om daar ook heel goed op te reflecteren en het ook serieus te nemen. Ik ben blij dat je het geaccepteerd hebt, deze eredoctoraat. This brings us to the end of the bestowment of the honorary doctorate. Een prachtig muzikaal intermezzo, maar we gaan nog veel meer horen. We hebben zeer veel getalenteerde studenten bij ons op de universiteit en ook voorbij onze universiteit. En zij maken onder andere deel uit van het Utrechts Studentenconcert. En zij zitten hier achter opgesteld voor degenen die hier op deze manier hier zitten. Zij gaan voor ons spelen L'Apprenti Sorcier, de tovenaarsleerling, van Paul Dukas, onder leiding van dirigent Bas Pollard.
Tja. Hoe praat ik me hier uit? Hopelijk wilt u mijn excuus aanvaarden. We hebben denk ik het best geluisterd naar de laatste maten. Maar het was prachtig. Dank jullie wel. Zoals de rector al opmerkte bij zijn opening. Wij zijn in Utrecht heel trots op ons onderwijs. En op de manier waarop we het onderwijs geven. Ook wel het Utrechts onderwijsmodel genoemd. Daarom reiken we elk jaar aan onze universiteit, dat doen we nu al 32 jaar, een docentprijs uit. En dat doen we zonder Latijnse spreuken. En u mag ook blijven zitten. Maar we willen hiermee toch echt ook eer betonen aan alle duizenden docenten aan onze universiteit die met zoveel enthousiasme hun colleges geven. En waarschijnlijk heeft u allemaal wel in uw leven een docent gehad, of dat nou op de basisschool, op de middelbare school was of latere opleiding. Een docent die je nooit zal vergeten, omdat hij je heeft geïnspireerd, heeft geïnteresseerd gemaakt in de inhoud van de lessen, maar vaak ook wel op het persoonlijke vlak. Goede docenten zijn goud waard. En ik ben heel blij dat ik vandaag alweer 2 van deze docenten hier mag eren met een docentenprijs. En zij zijn voorgedragen door hun studenten. Beter kan je het niet hebben, zou ik zeggen. We gaan even kijken naar een video waarin ze aan u worden voorgesteld. Mijn allergrootste doel is om ze te leren nadenken. Het gaat niet alleen over de inhoud, het gaat ook over wat kan ik daarmee doen als mens. Ik wil absoluut geen kopieën van mezelf maken. Ik wil dat ze de beste versie van zichzelf worden. Hoi Marijke. Wat ik heel tof vind is dat je het abstracte vakgebied taalkunde heel erg tot leven wekt met de manier waarop jij lesgeeft. Hi Jeroen. Ja, het is gewoon altijd heel leuk en benaderbaar, zeg maar. Heel luchtig. Soms dan zeg je dingen in college, dat is echt heel grappig en dat maakt echt het college, zeg maar. Dat heb je zelf misschien niet altijd door, maar daardoor is het heel erg leuk en fijn om les te hebben van jou. Voor een collegezaal sta je er niet als een chagrijnig professor die altijd met zijn handen staat te zwaaien, die alles het beste weet. Leerlingen die wat meer moeite hebben, die krijgen dan weer heel veel ondersteuning van jou. En de andere leerlingen die het wel snappen of die echt meer verdieping willen, die laat je echt de ruimte om te kiezen wat zij zelf willen doen. Altijd vrolijk. Echt altijd vrolijk. En ongelooflijk open. Niet alleen over wat je ergens van vindt, maar ook over hoe je je voelt. Als je het even slecht met je gaat, zeg je dat gewoon. Het is heel fijn om te horen dat ze mij heel vrolijk vinden. En dat ik ook gewoon probeer oprecht te zijn en te tonen als het iets minder gaat. Het is heel leuk om te horen dat de studenten me als speels ervaren. Ik probeer mijn les gezellig te maken en laagdrempelig. Ja, ik probeer mijn onderwijs te combineren met het onderzoek dat ik doe en omgekeerd. Ik ben enorm geïnteresseerd in hoe kunnen we AI op een transparante en zinvolle manier inzetten in het onderwijs. Als mijn studenten later terugkijken op mijn colleges, hoop ik dat ik intellectuele nieuwsgierigheid heb aangewakkerd en ik hoop dat ik die laagdrempelig heb gemaakt. Het is veel meer dan gewoon leerstof van buiten leren en herhalen en dan ergens een voldoende halen. Het gaat niet alleen over de inhoud, het gaat ook over wat kan ik daarmee doen als mens. Graag een applaus voor Marijke de Belder en Jeroen Oken. Van harte gefeliciteerd. Ik zou jullie graag wat vragen willen stellen. Marijke, jij geeft college aan 3 opleidingen. En daarnaast ook nog onze graduate school. Je doet ook iets met nascholing en ook onderzoek naar het lerarentekort. Dat is een heleboel. Waar komt het vuur wat je hebt voor het onderwijs, waar komt dat vandaan? Ik vind onderwijs wel een van de belangrijkste pijlers van een democratische maatschappij. Dus ik ervaar dat als heel zingevend om daaraan te mogen bijdragen. Oké, prachtig. En je zei, dat hebben we niet in de video gezien, maar je zei in de pauze tegen me, je hebt in meerdere landen gewerkt. Hè? Cyprus, Duitsland, België uiteraard, Nederland. Kan je iets zeggen over wat vind je bijzonder aan het Nederlandse onderwijs in vergelijking met die andere landen?
Ja, de Nederlandse studenten zijn heel ondernemend. Er zit veel initiatief hier in mensen en dat kun je volop gebruiken. Het onderwijs hier kun je heel studentgericht inrichten, omdat er net heel veel vanuit de studenten kan komen. Je hoeft ze helemaal niet aan de hand te nemen. Dat is heel fijn. Daar kun je veel mee doen. Oké. Ja. Dat wordt volgens mij herkend in de zaal. En er werd speciaal iets gezegd over het gebruik van humor in het filmpje door de studenten. Heb je een tip voor andere docenten? Een Vlaams accent? Nee. Ik denk wel dat als je jezelf heel speels en een beetje gekkig toont, dat je ook toont aan de studenten dat dat mag. En dat die speelsheid creëert vanzelf ook ruimte voor creativiteit en verbinding, een vriendelijke relatie. Ik denk dat dat echt wel heel veel maakt. Ja. Oké. Dank je wel. Dan ga ik even naar jou, Jeroen. Jij werkt, als ik het goed begrepen heb, pas 2 jaar bij ons. En je hebt de hele opleiding informatica eigenlijk al een beetje aangepakt. Wat dreef je om aan deze opleiding, zeg maar, nou ja, je zegt een klein beetje, aan te passen? Ja, ik denk ook gelijkaardig aan wat Marijke net zei. Ik geloof enorm in onderwijs voor iedereen. Een wereld waarin iedereen gelijke kansen krijgt. En ik denk dat dat start bij ons als docenten. Wij kunnen een stukje meegeven aan kritisch nadenken, aan weten waar we voor staan. En ik denk ook dat wij impliciet als docent meteen impact maken op die hele maatschappij. Wij kunnen meteen aan alle nieuwe docenten die aan de economie gaan werken, aan de politiek gaan werken, aan de kunsten gaan werken, aan wetenschap gaan werken, een stukje van onszelf meegeven. En dat vind ik ontzettend mooi. Ah, mooi. En nou heb ik je ook horen zeggen, luisteren bestaat eigenlijk niet. Hè? Dat eigenlijk... Maar nou zitten we hier al meer dan 1 uur te luisteren. Ja, dat klopt helemaal. Hè. We willen allemaal gewoon naar buiten en eten en drinken en lawaai maken. En niet meer stilzitten. Dus misschien moeten we gewoon even bewegen. Even zo van, laten we even gewoon een wave doen. Die daar begint en dan naar daar gaat. En laten we met z'n allen gewoon even lawaai maken. Ja. En iedereen doet dat dan ook gewoon, hè? Ja. Staat er zo'n zot op het podium zo'n beetje raar te doen en iedereen doet mee. Geweldig. Ja, ik had wel gezegd dat ze niet hoefde te gaan staan, dus gelukkig heb je dat niet gedaan. Dan heb ik nog 1 vraag voor jou, Jeroen. Want jij geeft ook aan dat jij zelf ook heel veel leert van studenten. En dat maakt de colleges denk ik ook heel interessant. Kan je iets aangeven, wat heb je zelf geleerd van een student of van studenten? Ja, ontzettend veel. Dus eerst, luisteren bestaat wel. Alleen luisteren in mijn colleges bestaat niet. En we kunnen luisteren naar elkaar en we kunnen praten en we kunnen debatteren en filosoferen, maar we moeten ook iets doen op het einde van de dag. En dat is wat ik probeer ook mee te geven aan mijn studenten tijdens mijn lessen. Je moet niet gewoon herkauwen wat ik hier zeg. Je moet er ook echt iets actiefs mee gaan doen. En ik probeer op dezelfde manier van hen nog steeds te leren. Ik ben nog steeds jong. Oké, ik ben een hoogopgeleide professor, woehoe. Maar ik kan nog ontzettend veel leren van hen ook. En dat probeer ik te doen in mijn lesgeven, maar ook als mens probeer ik verder te evolueren en voornamelijk wel te luisteren, maar ook te doen. Oké. Nou, dank jullie wel. Jullie zijn een goed voorbeeld en ook met de prijs aan jullie eren we ook alle docenten die zich zo hard dagelijks inzetten voor het mooie onderwijs aan de Universiteit Utrecht. Kijk aan. Nog 1 keer een applaus graag. Alsjeblieft. Dank je wel. En dan geef ik nu graag het woord aan onze voorzitter van het college van bestuur, Hans Brug. Ja, ik kijk even om me heen, beste mensen. Wat een eer en wat een genoegen om hier aan het einde
aan het einde van het begin van ons 390-jarig verjaardagsfeestje te mogen staan en ook nog kort het woord te mogen voeren. Aan het einde van het begin van deze Diersviering is de start van ons jubileumjaar die we samen met het UMC Utrecht, fijn dat het bestuur daarvan ook aanwezig is, met veel leuke en interessante activiteiten in en samen met de stad en regio gaan vieren. I will briefly switch to English. And before I continue with my speech, I would like to ask you whether it's okay if I make a brief selfie. My dad will turn 94 within the next couple of weeks, and he will not believe that I'm standing here. So if it's okay, I'll need proof, right? So smile and pretend that you're enjoying the meeting. Maybe wave to my dad, yeah. Thanks a lot. This is my first anniversary celebration as president of our university. And of course, I'm delighted that so many students, staff members, members of our university council, former board members I've seen, and many alumni are here today. But most of all, I am extremely pleased, and actually I find it quite remarkable, that so many people from outside the university have joined us for our celebration. I've joined these celebrations at different universities in the Netherlands, and I haven't seen it happen before that so many people from outside the university are at such a celebration, and it truly warms my heart. Thank you all for being here. And I will continue my speech in Dutch, but as the rector already explained, a translation is on your seat and on our website. Een verjaardag, beste mensen, is natuurlijk een moment om een beetje terug te kijken. Te mijmeren waar we staan en waar we heen willen gaan en wat we willen doen. Wie willen we zijn? Wat willen we betekenen? Wat vraagt de samenleving van ons? De missie van deze universiteit, van onze universiteit, is om de wereld te helpen verbeteren. Ja, we hebben een behoorlijk hoge ambitie om het duurzamer, gezonder, opener te maken, om de brug te slaan tussen wetenschap, kennis en samenleving. En dat is ook mijn missie. Een brug slaan dus. Ik zal vast op mijn naam geselecteerd zijn voor dit voorzitterschap. Die duidelijke ambitie voor verbinding en samenwerking tussen samenleving en universiteit en die sterke focus op maatschappelijke impact en meerwaarde, dat zijn bij onze universiteit niet alleen woorden. We maken er ook echt werk van en daar willen we echt nog meer werk van gaan maken. En ik denk dat deze hele bijeenkomst in dat licht staat en dat duidelijk probeert te maken. En een van de manieren waarop we dat doen is dat we daarvoor ook echt de inter- en transdisciplinaire samenwerking in onze universiteit organiseren en invulling geven. Transdisciplinair, de rector gebruikte dat woord ook al. Via en in ons onderwijs en onderzoek inter- en transdisciplinair. Ingewikkelde woorden. Voor sommigen misschien zelfs wel jeukwoorden. Wat bedoelen wij daarmee? Voor alle uitdagingen waar we als Utrecht, Nederland, Europa, de wereld voor staan, is gedegen kennis nodig, zodat we de zin van onzin weten te onderscheiden. Maar voor al die uitdagingen is niet één soort kennis nodig, niet één discipline, maar kennis vanuit allerlei vakgebieden samen en in samenhang en in samenwerking. Inter- en transdisciplinair dus. De laatste jaren, en ook in het huidige coalitieakkoord, is er vooral aandacht voor het belang van technisch onderwijs en onderzoek. En ja, die hebben we in Nederland zeker extra aandacht nodig. Want voor die grote maatschappelijke uitdagingen en ook voor onze economie en ons verdienvermogen is die technische, medische en andere beta-kennis heel erg nuttig en noodzakelijk. En daar werken we aan in Utrecht en daar hebben we hele brede en diepe kennis en expertise over. Maar als we Nederland gezonder, duurzamer of weerbaarder willen maken, zijn technische oplossingen niet voldoende. Zonder cultuurwetenschappen, sociale wetenschappen, rechtswetenschappen, geesteswetenschappen, bestuurs- en organisatiewetenschappen gaan technische oplossingen echt niet landen, niet verspreiden, niet gebruikt worden. Kortom, gaan de transities en transformaties niet lukken. Kennis en impact vanuit een brede universiteit als de onze dus, in interdisciplinaire samenwerking, gevoed vanuit goede disciplinaire pijlers. En dan niet vanuit de ivoren toren, de samenleving vertellen hoe het moet,
maar met beide benen op de grond en luisterend naar die samenleving, ook als ze buiten de deur van de kerk staan. In samenwerking en co-creatie met de stad, de regio, de hele waaier van onderwijs en ja, ook met het bedrijfsleven, en daar valt zeker nog winst te halen. Transdisciplinaire samenwerking in samenspraak met de samenleving. Hoe vaak kan ik samen in één korte zin krijgen? Maar dat is wel de crux en de kracht van onze universiteit. En daarbij concentreren we ons op 4 thema's. Ze zijn al langsgekomen. Op life sciences en health, op sustainability en op onze open samenleving. Ja, en op jongeren. En ik ben echt trots dat Dynamics of Youth een van die 4 thema's is waarop we echt het verschil maken en nog meer willen maken. In deze tijd van vergrijzing, u ziet het ook aan mij, hebben we juist aandacht voor onze jongeren. Want de jeugd heeft de toekomst en ja, ook heel veel uitdagingen en dynamiek. En waar loopt de huidige generatie jongeren, waarvan er hier gelukkig vandaag ook een aantal in de zaal zitten, tegenaan? Jullie moeten het immers echt gaan doen met de wereld die mensen zoals ik achterlaten. Hoe vinden jullie je weg in een wereld vol kansen en bedreigingen, mogelijkheden en onzekerheden, uitdagingen en prestatiedruk, met maatschappelijke vragen van lokaal tot internationaal? Wat kan ons onderwijs, onze kennis en onze wetenschap voor jullie betekenen in die zoektocht? Hoe kunnen we daarin jullie perspectief goed meenemen? Hoe kunnen we daarin samen optrekken? Nou, we hebben echt de brede en diepe kennis over die Dynamics of Youth in onze faculteiten. U heeft het vandaag gehoord. We zoeken en vinden daarin echte samenwerking. U heeft het vandaag gehoord. Met de stad, met de regio, met jongeren, met de instituten en instituties. Maar we hebben ook het grootste kinderziekenhuis van Nederland als onderdeel van het UMC Utrecht. En het Maxima Medisch Centrum op onze campus. We kunnen en willen echt verschil maken, maar vooral ook met de jeugd die ook onze toekomst is. Nou, dat blijkt hopelijk voor jullie allen ook uit het feit dat vandaag en tijdens ons 390-jarig jubileum niet ons verleden, maar de jeugd centraal staat. Maak kennis, maak verschil. Het motto is al een paar keer langsgekomen. We zetten daarbij juist die samenwerking met de stad en regio in het zonnetje, samen met het UMC Utrecht, partners in de zorg, in onderwijs, bedrijfsleven en cultuur, met iedereen die samen met ons wil werken aan die gezonde, duurzame, weerbare toekomst in een open en rechtsstatelijke samenleving. En om jullie dat niet alleen te laten horen, maar ook direct te laten ervaren, krijgen jullie straks bij het verlaten van de Domkerk 2 onderzoekspakketten mee. 1 voor jezelf en eentje om aan iemand anders cadeau te geven. In dat pakketje zit een potje aarde. Zet dat potje thuis neer op je balkon of in je tuin en houd het in de gaten. En deel vervolgens met onze onderzoekers wat er in dat potje gaat groeien. Zo krijgen wij meer inzicht in patronen van zaadverspreiding. En dat helpt weer om te begrijpen hoe biodiversiteit, de rijkdom aan het leven op onze aarde, verandert. Een potje aarde. Of eigenlijk het observeren van een heel klein stukje van onze aarde. In samenwerking en met nieuwsgierigheid. Om met kennis verschil te gaan maken. Samen in nieuwsgierigheid. Mag ik jullie vragen dat zo meteen ook mee te nemen naar de borrel? Stap zo meteen even op iemand af die je nog niet kent. Want juist daar, in dat gesprek, kan iets nieuws ontstaan. En natuurlijk, ik weet ook wel dat het leuk is om zo met bekenden even bij te praten. Maar toch wil ik jullie vragen, doe het echt. Verras jezelf en de ander. Ik zal hetzelfde doen. Dan nog één ding. Ik sta als voorzitter van de universiteit hier niet in mijn toga. Ik sta hier immers als voorzitter van de hele universiteit en niet als hoogleraar. Bij het vieren van en het uitdragen van ons onderwijs en onderzoek staan meestal onze wetenschappers en docenten in de belangstelling. En onze hoogleraren, hier uitgebreid in toga, zijn daarbij ook nog eens heel goed herkenbaar. En die zichtbaarheid en erkenning is heel goed en heel terecht. Maar wat we nog wel eens dreigen te vergeten en wat soms minder zichtbaar is dat ons onderwijs en onderzoek alleen kan floreren als onze ICT werkt, als onze gebouwen open en schoon zijn, als de beveiliging op orde is, als de financiën op orde zijn, et cetera, et cetera. Dus ik wil zeker ook op deze verjaardag mijn dank en waardering uitspreken voor die hele universiteit. En ook juist voor de mensen die niet zelf onderwijs geven of onderzoek doen, maar die dat helpen mogelijk maken. Dank jullie wel.
Dan tot slot 1 huishoudelijke mededeling en dan nog iets heel moois. U heeft gehoord dat er demonstranten voor de deur van de kerk staan. En die willen hun boodschap heel graag laten horen en dus maakt dat ook geluid. Wat ben ik blij dat ik in een land woon waar demonstreren kan en mag. U moet straks ook de kerk verlaten. Dat kan, zeggen de mensen die daarover gaan, prima via de hoofduitgang. Dat is veilig, maar het kan wel luidruchtig zijn. En ik kan me ook voorstellen, zij demonstreren niet tegen u, maar tegen de universiteit, dat u dat minder prettig vindt om daar langs te lopen. Blijft u dan even zitten, dan helpen we u via een alternatieve weg uit de kerk. Dus het kan beide, maar als u liever via een alternatieve weg wil, dan kan dat ook. Nou, dan tot slot. We gaan nu luisteren naar ons Lustrumlied. Speciaal gemaakt door studenten, voor studenten, om dit mooie Lustrum te vieren. Het lied heet Dromen over morgen en is geschreven en gecomponeerd door de Lustrum-band van de studentenroeivereniging Orca. Graag nu jullie aandacht voor Anne en Niek, die het lied nu voor ons gaan zingen. Het is 8 uur. Ik heb geen slaap. We dromen over morgen en vieren vandaag. Dwalen door het donker, de nachten zijn laat. Iedereen heeft zorgen, toch verder geen haast. Fietsen langs de Domkerk, we zijn met elkaar. De nacht is aan en ik sta in de Jans. Muziek staat hard, ik verlies mijn balans. Tijd om te gaan, maar mijn fiets is gejat. Shit. Vraag om een lift bij jou op de zwap. Oh, ik zie je staan en jij ziet mij wel zitten. Spring maar achterop, je mag best blijven zitten. Morgen bij de uit of kom je mee studeren. Hier kan ons verhaal beginnen. Dromen over morgen en vieren vandaag. Dwalen door het donker, de nachten zijn laat. Iedereen heeft zorgen, toch verder geen haast. Fietsen langs de Domkerk, we zijn met elkaar. We dromen over morgen, dromen over morgen, dromen over morgen en vieren vandaag. Mijn wekker gaat en ik moet aan de bak. Blijf jij maar liggen in mijn bed, ik pak de tram vast. Volg nu college met jou in mijn gedachten. Wil je zo samen nog een rondje langs grachten? Zit met mijn hoofd nog steeds bij gisteravond en ik weet nog niet wat ik daar meer aan moet. Straks naar de Unie met de lichte kater, maar voorlopig droom ik over later. In UB, ja ze zien me strijden. Studeren, flaneren, ik doe beide. Geniet van het studentenleven, want het duurt toch maar heel even. Oh, ik zie je staan en jij ziet mij wel zitten. Spring maar achterop, je mag best blijven pitten. Morgen bij de uit of kom je mee studeren. Hier kan ons verhaal beginnen. We dromen over morgen en vieren vandaag. Dwalen door het donker, de nachten zijn laat. Iedereen heeft zorgen, toch verder geen haast. Fietsen langs de Domkerk, we zijn met elkaar. We dromen over morgen, dromen over morgen, dromen over morgen en vieren vandaag. Dromen over morgen, dromen over morgen, dromen over morgen en vieren vandaag. Allemaal dromen over morgen, dromen over morgen, dromen over morgen en vieren vandaag. Dank jullie wel.